Daar had de werkelijkheid van UTD, ik zei straks al in het begin van de uitzending, om week of jou, dan mij we stemmen. Vroeger moesten we dat. Dat ben nou een keer in tijd. Dat ga je met mij maken. Waar ik aan de tafel zitten. Berber Sandberg van Sandbergen en Aleida Agema. Berber, allebei van de Partij van de Arbeid GroenLinks. Is het hier, hè? Het is net GroenLinks Partij van de Arbeid. Nee, het is hier krek om, hè? Klopt. Dat mooi, hè? Ja, we zijn al hier gelijk. Dus PvdA en GroenLinks. Ja, en we zijn van beide. Maar dan ben ik horen plakken bij het GroenLinks voorop staat, hè? Dan is GroenLinks. Is dat bewust dat je met die Partij van de Arbeid GroenLinks hè? Dus wij binnen in deze gemeente, dit Tjerkse deel is een vooruitstrevende gemeente. Wij beginnen vaak mooie dingen. Dus wij hebben hebben wij al uw fractie samensmolten tot één. En op dat moment weer dus landelijk, ja, ze goed naar je zoen, weer dat nog net het geval. En toen hebben wij besloten PvdA GroenLinks te doen, vanwege de grutte van de partij op dat moment. En wij vonden dat toen lekker klinken. Dus, want de Partij van de Arbeid, die zit toen in mei hoeveel mensen? In Ria? Traaien en GroenLinks maar 2. Oké. Dat is van de bloedgroep, dus aanhalingstekens GroenLinks. Ja, maar zo viel het voor u dus al net meer. Nee, want wij zijn echt al 4 jaar ben we als één club verder. En de bloedgroepen die ben bij u net meer zo. Nee, ik zei het tussen haakjes. Ja, maar dat kunnen ze net jaren dus. Nee. Maar je maakt keurig verdeeld, hè? GroenLinks wethouder en Aleida fractievoorzitter uit het oude PvdA-nest, zeg maar. Ja. Maar je hebt dat dan wel redelijk oplost, want bij ik meestal op tafel nog uit de Kaspelen. En daar is natuurlijk vanuit de sociaal-democratische hoek een dikke paniek in de tent. Ja. Ja, nee, in onze gemeente is dat gewoon heel goed gegaan. Wij hebben eigenlijk als fractie, als gezamenlijke fractie, ons eigenlijk vanaf moment 1 senang gevoeld. Dus we zijn eigenlijk een prachtige club die elkaar helpt, die goed samenwerkt. Dus dat hele bloedgroepenverhaal, dat is in onze fractie eigenlijk absoluut nooit aan de orde geweest. Nee. Maar je mag achterban dan? Wij zijn unaniem verkeersen toe steeds om als één fractie verder te gaan. We hebben nou ook unaniem verkeersen om op één list verder te gaan. En dat is dus al jaar. Bij u is dat harmonieus verroen. Ja. En dat kind dus wel. En in heel soort plakken in Nederland gaat het echt heel harmonieus. Ja. Dus, maar we hebben keersen harmonieus, dat kan ik als fractie voorstellen. Maar wat is hem achterban? Want ik weet van de Partij van Arbeid, die zegt er heel, je hebt net vol alleen. Wij hebben nou gezamenlijk toch weer... Ja, gezamenlijk, maar als Partij van Arbeid? Ja, toch rond de 100, 120 leden toch wel hadden we. En de achterban gaat eigenlijk ook wel goed. Hè. We hebben bestuur natuurlijk, hè. Bestuur GroenLinks, bestuur Partij van de Arbeid. Nou, die werken inmiddels ook sinds een jaar of 2 volgens mij. Ja, zijn die heel goed samen met elkaar en opereren eigenlijk ook gezamenlijk. Ja. En ook de achterban het dus bij de ALV stemt over deze gezamenlijke lijst en dat werkt unaniem. Mooi applaus. Ja. En is die lijst is die samengesteld, ik weet van vroeger van de Partij van de Arbeid wel man-vrouw, of gelijk andersom. Ik zou me nog voorstellen dat het nog Westen is, maar dat er nooit zitten van GroenLinks, Partij van de Arbeid, GroenLinks, Partij van de Arbeid is, of is dat net zo? Nee, het is, we hebben wel een mooie mix. Het is wel een goede balans. Maar een heel soort van uw kandidaten binnen dubbellid. Dus dan is dat echt net meer onder waarde. Wij hebben wel goede vertegenwoordiging van vrouwen. En we hebben ook proberen goed de vertegenwoordiging tot het warpen heen te doen. Maar de verdeling tussen de ouderwetse bloedgroepen is bij u dus net heel erg prominent. Omdat dat... Ik bij u is net meer zoveel. Nee. Nou, het is nog even en we hebben 2 jonge mensen bij de top 6, bij de eerste 6. Ja, kom maar stemmen op de lijst. Daar zijn we ook heel blij mee. Je zit hier helemaal keurig in je keurige shirtje. Ja, jou had de primeur. Deze trui ben vast van de passen. Nou. Ja, en die ken je op thuis ook niet zien, maar wij hebben hoodies van... al iedereen zien op de foto's. Een filmpje wat ervan maken, dus helemaal clear. Maar je had er zin hoor. Heel volle. Ja. Want Josijn krijgt al over jouw week een mooie weer stemmen. Ja. Nou, dat is een groot jocht. En om daar onderdeel van te wijzen, dat jouwt een heel soort energie. Dat is echt heel belangrijk. En we doen het alle jaar te jaren. Dus wij hebben een heel pot zin in. Ja. Maar ben je al er staat al op, ga je al contact met mensen? Nou, normaal gesproken een rare vraag natuurlijk die ik stel, want dat maakt me altijd ha. Maar hoe reageren mensen? Want landelijk is de Partij van de Arbeid natuurlijk minder succesvol geweest dan men hoopte hier. De leider Timmermans wie
die jongens ik onmiddellijk voort. Die man is helemaal van de aardbodem verdwenen. Daarvoor weer altijd aanwezig. Dan een keer voort. Dus ik kan me voorstellen dat de mensen daar wat van vinden. Ik misschien lokaal wat. Dat ze denken van, hallo, waar ben je hem nou? Ja, we zullen zien hoe dat straks dan met de verkiezingen uitpakt. Maar wij, lokaal is toch wel heel anders dan landelijk. Hè? En het heeft altijd wel wat invloed. Maar wij gaan zelf hier in de gemeente wel de boeren op als gezamenlijke partij. En toch weer echt dat sociale geluid laten horen. Want dat is in dit land, wat ons betreft, wel wat aan het verdwijnen. Hè? Het gaat steeds rechtser worden. Dus we gaan wel heel hard voor het sociale en solidaire geluid in onze gemeente. Ja, maar dat rechts en links, is dat er nou wel? Nou, wij zeggen het graag als progressief, als vooruitstrevend, voor het verder zien willen. En als je zei het voelt wat zien landelijk. Nou, we hier inderdaad graag grutter wezen willen nog, maar we hier uiteindelijk wel dikke 20 zetels. We binnen wel een van de grootste spelers echt landelijk. En ik zie echt nou weer een positieve stijging daarin. En daar gaan wij gewoon voor. En echt lokaal gaan wij daarvoor. Ja, maar is de laatste jaren is daar, de tendens is een beetje dat lokale partijen, net de landelijke partijen bedoel ik dan, maar de GBA's van deze wereld, de FNP's van deze wereld, nou, neem ze maar op. Die hadden niet wat in de reg. De FVD's en de PVV's, BBB, ik nog wel zelfs stom. Maar hoe zie je hem dat inhouden? Hoe zie je maar Jim Geloed lokaal sterk blijven op worden? Nou, wij binnen echt lokaal. En wij hebben wij zijn wel lieerd onder een landelijke partij. Maar wij hebben wel degelijk ons eigen lokale clubje. En wij binnen al jaren echt heel stabiel en solidair onder slag. Mooi is Mierskip. En we hopen dat dat echt gewoon schoon wordt. En dat we daar dus echt de win in de reg krijgen zullen. Ja. Waar zet hem op inzet? Wat is je thema in de verkiezingen de komende tijd? Nou, ons thema, dat staat ik achter op de hoodie, is verder bouwen. Dus wij gaan graag verder bouwen aan een groene duurzame toekomst. Mooi betaalbare woningen, mooi echt warme woningen. Want we moeten een heel soort woningen bijbouwen. Maar we hebben ook al een heel soort woningen die wij ook voor de toekomst krijgen moeten. Dus dat in de verduurzaming, dat is ook een heel belangrijk thema. En ook op een hele sociale manier zorg je dat de mierskip echt een mierskip blijven kan, echt naar de toekomst staat en dat echt de zorg dicht blijven kan. Ja. Dat zijn wel echt de thema's, maar echt heel volle eigen voor die toekomst, dus echt voor de toekomstige generaties. En daarom hebben wij dus ook dus 2 jonge kerels op een lijst staan die daar vol voor strijden. Ja. En waar zit dan het verschil met andere partijen? Bijvoorbeeld, ik denk dat elke keer zelf zitten van bouwen. Dat is een slagzin die ik eigenlijk hoor al. Terwijl de gemeente er zelf net niet zo heel veel ontwaken, maar dat is hem terzijde. Maar waarin verschilt hem dan met de orde? Waarom moet de mensen naar de Partij van de Arbeid GroenLinks kiezen? En net een andere partij? Nou, naast bouwen willen we heel erg inzetten op de kracht van de mierskip. Hè? Dus onze dorpen echt als het hart van onze gemeenschap. Multifunctionele centra in de dorpen voor het onderwijs. Voorzieningen in de dorpen hoog houden. Dus daar willen we ook heel krachtig op inzetten. En zorg dichtbij. Hè? Die hele ontwikkeling in de zorg. Die ook zorgen baart eigenlijk wel. Hè? Dus de zorg dichtbij, toegankelijk voor mensen. Zorg op maat voor mensen, zodat ze langer in hun wonen kunnen blijven wonen. Geclusterde woonvoorzieningen voor oudere mensen. Dus dat soort zaken willen we ook gewoon heel erg hard op inzetten. Beter contact tussen inwoners en overheid zit hier. Met duidelijke communicatie en betrokkenheid. Beter contact dan dat er nou is. Daar lees ik daaruit. Maar wat maakt er dan beter? En hoe moet dat eruit zien? Laat het iets zitten. Maar je in de wandelgangen of op jullie feestjes, je wordt altijd zeggen van, er wordt net naar me luisteren. Ze luisteren net naar mij, zie je altijd. Nou, die geluiden horen wij ook. Maar wat is dat dan precies? Hoe vang je het op? Dat heeft meerdere kanten. Hè? Dat heeft een dienstverleningskant. Als je kijkt naar de communicatie vanuit de gemeente. Er wordt ook wel veel aan gedaan. Om dingen leesbaar en voor de mensen gewoon goed begrijpelijker te maken. Nou, dat kan gewoon beter. Hè? Dus we willen bijvoorbeeld ook dat je een brief terug kunt sturen aan de gemeente. Van ik begrijp deze brief niet, stuur mij maar een nieuwe brief. Maar daarnaast ook het hele participatieverhaal. En dat is ook voor ons echt een heel belangrijk punt. En daar werken we als gemeenteraad ook eigenlijk al jaren hard aan. Hè? En er zijn ook hele mooie voorbeelden van participatietrajecten. Maar ook daar willen we echt verder op ontwikkelen. En juist op dat vlak
horen wij ook van er wordt niet geluisterd. We hebben een goed idee. We spreken al heel lang met de gemeente hierover. En het schiet niet op. Het wordt maar niks. Of dat mensen... Ja, maar hoe doorbrek je dat? Want ik zorg naar de wethouder. Ja. Want, ik was het net eens, maar uitzeg vooruit. Is nog zo'n Pien in de Holle dossier. Wat jaren de worden had, wat echt een burgerparticipatieproject is. Klopt. Wees net echt enthousiast van die gaan werk even nodig om. Nou, het wordt het heel lang. En echt respect voor het terugzettingsvermogen van de club. We hebben nou wel echt stappen verder met het Sjerkfruit. Dus we hebben nou echt het vaststeld. En we gaan nou als het goed is. Als de bezweertermijn voorbij is, gaan we hier echt los. Dus dat is wel een stap verder. Maar dat is heel erg onzichtbaar voor een heel soort mensen. We hebben in de participatie de ouderen fjouweren. En ik als collegelid ben er ook heel hard mee bezig geweest om met de mensen te jaren vol die participatie verder te brengen. Dat hebben we in de Warendien. Dat hebben we ook bij de verschillende wentebouwprojecten. Die toch echt mooi een groep mensen een ontwerpproces te erin en zo een plan voor het wentebouw van en voor de meerskip te maken zien. En dat is in heel soort gevallen dat heel positief het uitpakt. Ja, nou, het waren een project, dat is, daar gaan heel veel mensen om mij. Maar hoe zit het ervoor? Hoe zit het ermee? Nou, we hebben juist een wandeling maken. Oh. Dus daar ben ze nou maar verder. En dat rint nog steeds. En de energie zit er nog steeds goed in. Dus dat is prachtig. Het is echt een ontzettend compliment voor de 100 vrijwilligers die daar zich al lang voor inzetten. En dat doe je te jaren met de gemeente. En op dit moment we er dus plannen en onderzoeken maken om het idee wat de Mierskip zelf vaststelt het, om dat oor te zetten naar een omjouwingsprogramma wat daadwerkelijk echt plakvinden kan. En zil, daar gaan we voor. Luister naar de inwoners, hè? We hadden ik een hele discussie gehad onlangs. De Warren had ik al neemt, dat we vroeger zei. Maar waar nou het Rendak verhaal heb ik gehad. Als we nou luisteren naar de inwoners, dan denk ik bij mezelf van, daar is ik nogal wat consternatie voor ontstaan. Heel veel, ja. Meestal, dan ligt het heel plat zijn. De bevolking is steen en de gemeente is voor. Ja, maar dat is moeilijk. En dat vind ik voor een raadslid ook echt lastig. Om gewoon een goed beeld voor jezelf te creëren van hoe de samenleving nou over zo'n dossier denkt. En wat daarbij geldt. Dat is nou net zo moeilijk. Want de ziet het vol. Dat is bij horen onderwerpen vaak net zo. Er is lokaal nogal wat discussie geweest. Er is de actiegroepen binnen opzet. Niet meer op. Dus de bevolking had ze. Wat moet ze dan nog meer doen? Nou, kijk, er is het actiegroep en wij hebben ontzettend veel begrip voor alle zorgen die er rondom Zonak zijn. Maar ons bereiken ook andere geluiden en we proberen toch wel echt te kijken van hoe staat die samenleving. Die andere geluiden, maar ben die dan voor? Ja. Ja, maar waar ben dat dan? De mensen die er werken? Dat zijn geluiden die ons gewoon van verschillende kanten bereiken. Ja. Dat je kijkt van hoe zit het nou echt? Want in het algemeen, het geldt voor alle dossiers die ingewikkeld zijn. Tegenstanders verenigen zich. Mensen die er positiever in zitten, die verenigen zich vaak niet. Dus dat vind ik zelf altijd heel erg lastig. Om je dan daar een goed beeld van te vormen. Want luisteren naar inwoners, dat is juist wat je graag wilt als raadslid. Ja. Maar aan de andere kant, het is natuurlijk net zo dat er een koekjesfabriek gebouwd wordt. Er is iets bijzonders aan de hand. Wat een geschiedenis had. Juist. Ja. Mensen zich zwaar om de meidje. En die had zoiets van, we zullen net op de details ingaan. Maar technisch wordt dat gebouwd binnen de ruimte die er is. Dat is al hier. Maar er is zeker een emotioneel aspect aan. Maar mensen, wij weten net wat er gebeurt. We leven hier vlakbij. En we hadden les van. Nee, het klopt helemaal wat je zei. En krijg Sanjo, de inwoners zijn en de gemeente is voor. En dat wil ik toch wel eventjes graag nuanceren. Want er is een vraag vanuit de Zonak. Die het een industriële vergister bouwen wil. En dat is een vergunning die bij de provincie verleend worden moet. En de provincie die heeft dus aan de gemeente vregen om daar een verklaring van geen bedenkingen voor uit te gaan. Ja. En wij hebben als college zien ook naar de wet en naar wat er voorluidt. En toen hebben wij zijn als RIE adviseren wij jou om hier maar in te stemmen. Omdat het gaat om de ruimtelijke aspecten. Het gaat dus om het inpassen van die fjouwertoeren in een industrieel landschap. En vanuit dat aspect, zeiden wij,
adviseren wij jou om je maar in te stemmen. En vanuit bepaalde aspecten kun je dus echt daar een positieve duurzaamheidslaag in zien. Maar dat loopt nou net voor. En wat wij heel duidelijk zijn hebben, en dat hebben wij nou zowel als college, maar ook als RIE. Dus hebben wij zijn, er is op ruimtelijke aspecten hebben wij hier nou een concept, verklaring van geen bedenkingen. Die is dus nou is verzijn. Maar wij jaren en wij erkennen en wij sjuggen de zorgen die er binnen bij de Mierskip. En dat hebben wij in de breedte jet. Net iedereen is er op chin, net iedereen is er plat voor, maar er is de zorgen die binnen er wel breed. En daarom hebben wij ook zijn, wij willen dit net alleen gewoon opsturen, maar wel daar een adviesbrief in mij sturen, waarin wij die zorgen die er leven, voor de zonens, voor het geur, voor het lood, waar wij heel stevig mooi aan richting de provincie. En daar zullen ze ook een reactie op ja maken. Daar zullen ze ook wat met maken. En op die manier proberen wij dus aan de ene kant wel de ruimtelijke vergunning, zoals die dus onvregen wordt, werden hier dus nou een positief lood hoe jij het hebben, dat er ook je. En aan de andere kant echt zien, de zorgen die er binnen, die mat adresseerd worden. En dan gaat het dus net zozeer hoe voor- of tjenstander van of een sonak of een vergister. Het gaat over het brede geheel. En dat hebben wij mooi elkaar, hebben wij dat nou verder gebracht. En daar zullen wij nou ook in een zienswijzeperiode, die nou aan zijn iepen komt, daar zullen wij dan ook te jaren, zullen wij daar een hele stevige zienswijze achterom. Ja, maar het eerste anders, de burger die shot dat oors. Hè? Die had gewoon zoiets van, ja, mooi verhaal. Morgen zo ja, nou ja, maar dat is wel het verhaal wat er is. Ja, en nee, er wordt dus een verhaal tot het zienstanders deel zetten. Ja. En dat snap ik ook, dat doen ze vanuit hun zorg. Nou, ja, vanuit hun zorg, maar ook de positie die ze hebben. Maar het leidt daadwerkelijk wel ze altijd er leidt. En dan, jou zei je ook, de gemeente is voor. Dat is dus wel genuanceerder. En dat wil je wel eventjes goed deel zetten. Ja. Maar hoe zou je hem dan, de wind, twee partijen, minimaal denk ik in de RIE, die had stemt. Principieel. VVD en FNP. FNP is coalitiegenoot. Maar hoe beoordeel je hem dat dan? Zorgen die het dan oors? Net wettelijk? Want Jims is nog wettelijk, maar ik ken het net oors, bla bla bla, enzovoort. Ja, dat hebben wij als partij gezegd. Maar ja. dezelfde wet die soort FNP toch ik? Ja, en dat erkennen ze ook. Maar zij hebben toch keersen om daar een oorloot op ja. Maar ben je dan bang dat de meesten haast, want het is verkiezingstijd, hè? Dat de meesten denken van ja, hallo. Ja, hallo? Ja? Nou ja, ik hoop dat de mensen wel zeggen van hoe het daadwerkelijk het voorluidt. En wij gaan nou echt mooi elkaar, dus maar alle partijen gaan wij een zienswijze, echt mooi de gemeente, gaan wij opzetten. En die gaan wij richting de provincie brengen. In de hoop dat het net terug is? Ik denk dat de zorgen die daar in deel zetten worden, dat die heel stevig richting de provincie gestuurd worden. En dan gaat het net over wolf net trogien, maar dan gaat het dus over de zorgen die er leven bij de Mierskip, dat die echt adresseerd worden. Oké. Genoeg daarover. Je bent helemaal geleden, je zit in een campagnestand. Ja. Hoe ziet je campagne eruit? Wat game het waar al hier? Nou, wij gaan in ieder geval een heel soort met de mensen in gesprek. Wij gaan zo volle mogelijk zichtbaar wezen. Wat we eigenlijk de hele Aron of Jouwer hier ook al west winnen. En proberen ook dat er stemt werk in. Dat goed kenbaar te maken zien. Want het zou mooi wezen als er een goede hege opkomst is in deze gemeente. En daarnaast gaan wij ook op zo'n maat. Dus over 2 weken voor de verkiezingen hebben wij een bijeenkomst in Stania Staten, waar wij echt mooi iedereen in gesprek zullen over de Wentebouw, maar ook over de multifunctionele centra en de squalm. Ja. En daar is Hapte Moeder Hoop aanwezig. Ja, dus er wordt een panelgesprek gehouden over woningbouw en een panelgesprek over MFC's en basisonderwijs in het 3 woorden. Dus iedereen die geïnteresseerd is welkom daar op 7 maart in de ochtend. Ja, en dan middags kunnen ze ook nog een wandeling terug het park doen, waar je dus heel goed zien kan. Nou, het is een uniek parklandschap dat wij hebben in het Rijnwoorden. En de stenzenplanten die binnen daar nou ook, die komen nou ook. De lente is er, we hebben het mooi waar. Hopelijk hebben we dan ook mooi waar. En dan is er ook een team die het goed zien laten zien hoe uniek dat is en wat er al je nou bloeit. Ja. En dan hopen we dat je weer in college komen, hè?
En dat de baan even als wethouder even terug kan, of niet? Nou, we hopen vooral op een positieve verkiezingsuitslag. En daar gaan we nou eerst Ja, voor. maar dat vervolg is dan Dat is het eerste. Ja, nee, maar dat klopt. En we zijn nu weer 4 jaar in de coalitie. En dat willen we graag blijven. Absoluut, ja. Dat stralen we ook uit naar de kiezers, maar us als team. Dat ik als listloeker en Tiara Maya Leiden, dat wij echt de kleer van binnen. Wij binnen een positieve, stabiele club die graag verder wil bouwen aan het iets extra deel. Mooi. En de hoeft ook weer terug als wethouder, toch? Ik ben wethouderskandidaat, dat is onder fractie en dat is onder kiezer, maar ik ben de kleer voor. Ja, listelijke voor het eerst, hè? Ja, nee, net voor het eerst. Ik weer Fjouwer Liewijk listloeker. Maar nou voor het eerst voor PvdA GroenLinks. Ja, dus een brede, een grote verantwoordelijkheid. Ja. Absoluut, ja. En een mooie verantwoordelijkheid. Ja. Nou dames, Jim had er zin in het shock. Absoluut, Ja, veel En zin je in. verwacht je er een soort van, maar gewoon nemen. Ja. Absoluut. Mooi. Ja. Dan wens je me een soort succes. En Dank u wel. dat treffen we dan nog wel even. Oh, zeker. Bedankt. Hartelijk dank. Joep.